እምበኣር ሕጂ ከዓ ሒዘልኩም መፅአ ዘለኹ ብዛዕባ ሕሉፍ እዩ ብዛዕባ ሕሉፍ ኣነ ናብ ትምህርቲ ከይደ ኣለኹ ክትብላ እንትኾንካ ነደኻ ወይ ድማ ኣደኻ ሓቲታካ ኣቦኻ ሓቲቱካ ኣበይ ኣለኻ እንተኢሉካ ኣነ ኣብ ትምህርቲ ኣለኹ ክትብሎ እንከለኻ ከመይ ጌርካ ከም ትብሎ ክንርኢ ኢና ሰናይ ምክትታል Ik ben naar school gegaan. أنا ናብ ትምህርቲ ከይደ ማለት እዩ Ik ben naar school gegaan. ንኣብነት ሰባት ኣብ ገዛ ኮይኖም ደው ኢሎም ኣበይ ከይድካ እንድሕር ኢሎምካ ስድራኻ Ik ben naar school gegaan ትብሎ ናብ ስራሕ ናብ ትምህርቲ ከይደ ማለት እዩ Ik ben naar school gegaan. Dus jij bent naar huis gegaan. ኣብ ስቴሽን ኮይኑ ሰብ ደው ኢሉ ንዓኹም ተሓቲትኩም ናበይ ከይድካ ደኣ ፅበይከኒ ዘለኹ እንተኢሉካ Ik ben naar huis gegaan ትብሎ ኣነ ንገዛ ከይደ እንድየ ትብሎ ማለት እዩ Ik ben naar huis gegaan. Hij is naar werk gegaan. ናበይ ከይዱ ዲያና ናበይ ከይዳ እንድሕር ኢሉካ ሓደ ሰብ Zij is naar werk gegaan ትብሎ ወይ ድማ ፍሊሞን ናበይ ከይዱ እንድሕር ኢሉካ ሓደ ሰብ Hij is naar werk gegaan ናብ ስራሕ ከይዱ ማለት እዩ Zij is naar de winkel gegaan. ናበይ ከይዳ ሰልያና እንድሕር ኢሉካ Zij is naar de winkel gegaan ትብሎ ናብ ዱካን ከይዳ ዝኾነ ክትገዝእ ናብ ዱካን ከይዳ Zij is naar de winkel gegaan. Naar de winkel gegaan. Wij zijn naar het park gegaan. ንሕና ክንፃወት ናብቲ ፓርክ ከይድና ኣለና ትብል ማለት እዩ ደቂ ዓድኹም ንገዛኹም ተመፂኦም ኣዴኹም ከዓ ደው ኢላ ናበይ ከይድኩም ዞም ደቀይ እንተኢልሃኩም Wij zijn naar het park gegaan ትብላ ናብቲ ፓርክ ክንፃወት ከይድና ኣለና ማለት እዩ Wij zijn naar het park gegaan. Jullie zijn naar het feest gegaan. ፌስት ማለት ትሕጎሰሉ መዓልቲ ወይ ድማ ትእከበሉ እዩ ቤርስደይ ክኸውን ይኽእል ፈርያዳኽ ክኸውን ይኽእል በቢዓይነቱ ማለት እዩ ሕጂ እንታይ እዩ Jullie zijn naar het feest gegaan ትብለኪ ኣዴኺ ደው ኢላ ንኣብነት ማለት እዩ ንዓኺ ናበይ ከይድኪ እዛ ጓለይ ናብቲ ክስታይ ዲኺ ከይድኪ ናብቲ ቤርስደይ ዲኺ ከይድኪ ወይ ድማ ዕለተ ልደት ዲኺ ከይድኪ እንተኢልሃኪ Ja, mami. Ik heb naar het feest gegaan, Tulia. Verdichom niet? Dus jullie zijn naar het feest gegaan. Zij zijn naar de market gegaan. Nesatom. Zij zijn maar. Zij zijn naar de market gegaan. ናብ ዱኳን ከይዶም ማለት እዩ ማርኬት ማለት ዓዊ ዱኳን ማለት እዩ ዓዊ dus zij zijn naar de market gegaan. Ik heb een boek gelezen. dus ብዛዕባ lezen መፂና ኣለና ሕጂ Ik heb een boek gelezen. ኣነ ሓንቲ መፅሓፍ ኣንቢበ ማለት እዩ gelezen. Ik heb een boek gelezen. Jij hebt de krant gelezen. krant ማለት ጋዜጣ እዩ ያይ ንስኻሲ እቲ ጋዜጣ ኣንቢብካዮ ማለት እዩ Jij hebt de krant gelezen. Ja, ik heb gelezen ትብሎ Hij heeft een brief gelezen. ደብዳቤ ኣንቢቡ ማለት እዩ Hij heeft een brief gelezen. ንሱ እታ ደብዳቤ ኣንቢብዋ ማለት ንኽትብል Hij heeft een brief gelezen. Zij heeft een verhalen gelezen. ንሳ verhalen ታሪክ ኣንቢባ ማለት እዩ Zij heeft een verhalen gelezen. dus ሓንቲ ደስ ትብል verhalen እንድሕር ኣንቢባ Zij heeft een verhalen gelezen ትብል ማለት እዩ Wij hebben samen een boek gelezen.
نحنا بحبار حانت مصحف أنبيبنا مالتي Wij hebben samen een boek gelezen. Jullie hebben een artikel gelezen. Jullie hebben een artikel gelezen. Artikel ማለት ኣብ ጎግል ኣብ ገለ ትረኽቦ ወይ ብኢሜይል ዝመፀካ ፅሑፍ ንእሽተይ ፅሑፍ ኮይኑ ከምዚ ኢሜይል ኮይኑ ግን ካብ ቅርብ ንውሕ ዝበለ ኣርቲክል ማለት እዩ ወይ ድማ ኣርእስቱ ማለት እዩ Jullie hebben een artikel gelezen. Zij hebben elke dag gelezen. ንሳቶም ሲ ኩሉ ግዜ የንብቡ ማለት እዩ Zij hebben elke dag gelezen. ንሳቶም ኩሉ ግዜ የንብቡ ማለት እዩ Ik heb een brief geschreven. ብዛዕባ schrijven ከዓ መፂና ኣለና ሕጂ Ik heb een brief geschreven. Jij hebt een brief geschreven. ንስኻ እውን ሓንቲ brief ወይ ድማ bericht ፅሒፍካ ማለት እዩ Je hebt een bericht geschreven. Je hebt een brief geschreven. Hij heeft een e-mail geschreven. ንሱ ኢሜይል ፅሒፉ ማለት እዩ Hij heeft een e-mail geschreven. Zij heeft een verhalen geschreven. Zij heeft een verhalen geschreven. ንሳ ሓደ ታሪክ ፅሒፋ ማለት እዩ Wij hebben samen een tekst geschreven. ብሓባር ኮይና ሓንቲ ንእሽተይ ደብዳቤ ወይ ድማ ኢሜይል ክትብላ ትኽእል ዝኾነ ፅሒፍና ማለት ብሓባር Wij hebben samen ንሕና ብሓባር ሓንቲ ቴክስት ፅሒፍና geschreven. Jullie hebben een verslag geschreven. ብዛዕባ ሓደ ነገር ክትፅሕፍ ከለኻ ማለት እዩ Jullie hebben een verslag geschreven. Zij hebben een boek geschreven. Zij hebben een boek geschreven. Dus ንሳቶም ሓንቲ ቡክ ሓንቲ መፅሓፍ ፅሒፎም ማለት ቡክ ማለት መፅሓፍ እዩ ሓንቲ መፅሓፍ ፅሒፎም Ik heb water gedronken. ኣነ ማይ ሰትየ ማለት Ik heb water gedronken. Ik dronk water مش ኢልና ንሓንቲ በይ ኣብቲ ሓንቲ ማለት እዩ ሕጂ ከዓኒ Ik heb water gedronken ትብል Ik heb koffie gedronken. ኣነ ኮፊ ሰትየ ማለት እዩ Ik heb koffie gedronken. Jij hebt koffie gedronken. Zij heeft koffie gedronken. Wij hebben koffie gedronken. Jullie hebben koffie gedronken ትብል ማለት እዩ ዝዋት ንኩሉ ሰብ ክትገልፆ ከለካ ማለት ንሶም ንሳተን ንሳ ንሱ ንሕና ንስኹም ክትብል ማለት እዩ Dus hij heeft thee gedronken. ንሱ ሻሂ ሰትዩ ማለት እዩ Hij heeft thee gedronken. በቃ ወዲእዎ እዩ ሻሂስ ወዲእዎ እዩ gedronken ገርዎ ንሕ ሓቢልዎ ማለት እዩ በቃ gedronken. Dus zij heeft ንሳ zij heeft melk gedronken. ንሳ ምልክ ሰትያ ማለት zij heeft melk gedronken. Wij hebben sap gedronken. Wij hebben sap gedronken. ንሕና ፅሟቕ ኣፕል ሰቲና ማለት እዩ Wij hebben sap gedronken. Jullie hebben lemonade gedronken. Jullie hebben lemonade gedronken. Zij hebben thee gedronken. Zij hebben thee gedronken. Ik heb een appel gegeten. Ik heb een appel gegeten. Jij hebt brood gegeten. ንስኻ ባኒ በሊዕኻ ማለት እዩ Jij hebt brood gegeten. Hij heeft kaas gegeten. ንሱ ካስ በሊዑ ማለት እዩ gegeten. Zij heeft een banana gegeten. ባናና በሊዓ ማለት እዩ
Zij heeft een banana gegeten. Dus نسا banana بلعا مالتي. Wij hebben soep gegeten. نحنا صبحي بلعنا مالتي. We hebben soep gegeten. Jullie hebben pizza gegeten. Pizza بلعهم مالتي. نسخاتكم pizza بلعهم مالتي. Jullie hebben pizza gegeten. Zij hebben samen gegeten. نساتهم بحبار بلعهم مالتي. Zij hebben samen gegeten. Ik ben naar school gelopen. Je gaat lopen مالتي. Liepen, lopen. Ik ben naar school gelopen تقول مالتي. أنا ናብ ትምህርቲ ብእግረይ ከይደ مالتي. gelopen. በቃ ብእግረይ ከይደ. Ik heb naar school gelopen تقول مالتي. Ik ben naar school gelopen, sorry. Jij bent naar huis gelopen. ንስኻ ናብ ገዛ ከይድካ ማለት እዩ gelopen ጌርካ lopen ብእግርኻ ከይድካ ማለት እዩ ብቡስ ኣይኮነን ብትሬን ኣይኮነን ብእግርኻ ከይድካ Je hebt naar huis gelopen. Hij is naar het park gelopen. park መፃወቲ እዩ ንሱ ናብቲ ፓርክ ብእግሩ ከይዱ ማለት እዩ Hij is naar het park gelopen. Hij is naar het park gelopen. Zij is naar de winkel gelopen. ንሳ ናብ ድኳን ከይዳ ማለት እዩ Zij is naar de winkel gelopen. Wij zijn naar het station gelopen. Wij zijn naar het station gelopen. ንሕና ናብ ስቴሽን ብእግርና ከይድና ማለት እዩ Jullie zijn naar het café gelopen. ናብቲ ካፌ ከይድኩም ንስኻትኩም ናብቲ እንዳ ሻሂ ከይድኩም ማለት እዩ Jullie zijn naar het café gelopen. Zij zijn samen gelopen. ንሳቶም ብሓባር ብእግሮም ከይዶም ማለት እዩ Zij zijn samen gelopen. Ik heb goed geslapen. ኣነስ በቃ ፅቡቕ ደቂሰ ማለት እዩ Ik heb goed geslapen ትብል ንግሆ እንድሕር ተሲእኻ ደስ ኢልካ ሓዲሩ ጥዑም እንድሕር ነሩ ድቃስ Ik heb goed geslapen ትብሎም ነቶም ስድራኻ ማለት እዩ ሎማዓንቲ vandaag heb ik goed geslapen ወይ ከዓ ትብሎም ሎሚ ማራ ደስ ዘብል ደቂሰ ማለት እዩ Jij hebt lang geslapen. ንስኻ ሓደ ሰብ ድማ ነዊሕ ደቂስ እንድሕር ናብ ሳሎን መፂኩም ዋው Jij hebt lang geslapen ትብሎ ንስኻ ነዊሕ ደቂስካ ማለት እዩ Jij hebt lang geslapen. Hij heeft diep geslapen. Diep ድማ ዓሚቕ ድቃስ ማለት እዩ Hij heeft diep geslapen. Zij heeft rustig geslapen. ንሳ በቃ ህዱእ ኢላ ደቂሳ ማለት እዩ Zij heeft rustig geslapen. rustig ማለት በቃ ህድኣት ማለት እዩ rustig geslapen. Wij hebben vroeg geslapen. ንሕና ቀልጢፍና ደቂስና ማለት እዩ Wij hebben vroeg geslapen. Jullie hebben laat geslapen. ንስኻትኩም ሲ ደንጊኹም ደቂስኩም ማለት Jullie hebben laat geslapen. Zij hebben samen geslapen. ንሳቶም samen ደቂሶም ብሓባር ደቂሶም ማለት እዩ Zij hebben samen geslapen. Ik heb mijn vriend geholpen. ንመሓዛይሲ ሓጊዘያ ማለት እዩ Ik heb mijn vriend geholpen. እምበኣር ሕጂ 10 ሕቶ ብድሕሪት ኣብዚኣ ፅሒፈልኩም ኣለኹ ንዓንዲ ባ እንተኽኢልኩም ብኔዘርላንድ ገበርኩም ዝርዳእኩም መልሱ ክነግረኩም እየ ከንብበልኩም እየ ዳሓን በዕለይ ዝርዳእኩም ግና መልሱ ኢኹም እንተዘይተረዲእኩም ከዓ ወላ ብትግሪና ብሕፅር ዝበለ ፀሓፍዎ ኢኹም ዳሓን እምበኣር ቁፅሪ 1 wat heb jij vandaag gegeten ሎማዓንቲ እንታይ በሊዕኻ ማለት እዩ wat heb jij vandaag gegeten እንታይ በሊዕኻ ፀሓፍ ኢኻ
ቁፅሪ 2 waar ben jij gisteren naartoe gegaan? waar heb jij gisteren naartoe gegaan? መልሱ ኢኹም ኣብ ታሕቲ ኣብ ኮሜንት መልሱ ኢኹም Number 3 እምበኣር Wie heeft jou geholpen met je huiswerk? መን ንዓኻ ሓጊዙካ ምስ ዕዮ ገዛ ማለት እዩ መን ሓጊዙካ ኣብቲ ናትካ ዕዮ ገዛ ማለት እዩ Wie heeft jou geholpen met jouw huiswerk? Wie heeft jou geholpen? Jouw moeder, jouw vader, jouw zus, jouw broer, jouw oma, jouw tante, jouw oom, jouw vader, al. Wie? Wie hebben jou geholpen met je huiswerk? Arbeidenbaar. Welke boek heb je deze week gelezen? Welke boek heb je deze week gelezen? Abze somunuzi, week somun ማለት እዩ ዓይነይቲ ቡክ ዓይነይቲ መጽሓፍ ኣብዚ ሰሙን እዚ ኣንቢብካ ማለት እዩ Welke boek heb je deze week gelezen? 5 እምበኣር 5 Heb je alle gegeten? በሊዕኹም ዶ Heb je al gegeten? እንታይ ከበሊዕኹም ጸሓፉ ኢኹም ክንቅጽል ኢና Heb je al gegeten? ቁጽሪ 6 እምበኣር Waarom ben jij te laat gekomen? ስለምንታይ ነዚ ትምህርቲ ደንጊኻ መጺኻ? Waarom heb je te laat gekomen? Dus ስለምንታይ ደንጊኻ መጺኻ? Had je afspraak? Had jij naar de kaffe geweest? Dus waarom ben jij te laat gekomen? Had jij gewerkt? Of wat heb jij gedaan? Waarom ben jij te laat gekomen? 7 Met wie heb jij gesproken? ምስ መን ተዘራሪብካ ነርካ? ምስ ሙደርካ? ምስ ኣደኻ? ምስ ኣቦኻ? ምስ መን ተዘራሪብካ ነርካ? Met wie heb jij gesproken? ምስ ኣቦኻ? ምስ ኣደኻ ናፊቕካዮ ዘለኻ? ምስ ኣቦኻ ናፊቕካዮ ዘለኻ? ምስ ኣሕዋትካ ናፊቕካዮም ዘለኻ? ምስ መን ተዘራሪብካ ነርካ? Met wie heb jij gesproken? ኣብ ታሕቲ ጸሓፉ ኢኹም ኢንተረስትን እዩ በቃ ዘገርም ቁጽሪ 8 ድማ Welke film heb je gekeken? Welke film vandaag heb je gekeken? ናበይ ፊልሚ ሎማዓንቲ ርኢኹም? Welke film heb je vandaag gekeken? Of welke film heb je gekeken? Dus 9 Heb jij ooit in Nederland gewoond? ኣብ ሆላንድ ትነብር ነርካ ዲኻ? ኣብ ሆላንድስ ትነብሩ ነርኩም? ኦፍ ኣብ ሆላንድ ኣለኹም? ኣብ ቤልጅ ኣለኹም? ኣብ ዳይስላንድ? ኦፍ ኢትዮጵያ ኣለኽን? ሰውእትክን ናብዚ ከምጽእኽን ኣበይ ኣለኽን? Heb je ooit in Nederland gewoond? 10 እምበኣር ናይ መወዳእታ Wat heb je vandaag geleerd? ካብዚ ዝመሃርኩኻ Wat heb jij vandaag geleerd? ሎማዓንቲ እንታይ ተማሂርካ ካብዚ ኣነ ዝመሃርኩኻ ማለት እየ Wat heb je vandaag geleerd? ኣብ ታሕቲ እምበኣር ጸሓፊ ኢኹም መልሱ ኢኹም ማለት እዩ ያ ንሎም ዝበልክዎ እዚኣ ነራ ጠቒምኩምና ይጠቐመኩምን እውን ኣብኡ ኣሕፅር ኣቢልኩም ጸሓፊ ኢኹም ጌና ክሕግዘኩም ዝደሊ ኣሎ ብዙሕ ነገር ክሕግዝ እየ ድማ ዓቕመይ ክሕግዘኩም እየ እቲ ዘይክእሎ እንዳኣረምኩምን ንስኹም እውን እቲ ዝኽእሎ ድማ ንዓኹም እንዳሃብኩ እንዳሓገዝኩ ክንቅጽል ኢና ኣብዚ ናተይ ቻነል ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ግበሩ ኣብዚ ናተይ ዕግርግር
ዜና ወይ ከምዚ ዝበሃል የለን ኩሉ ነገር ንሰብ ይጠቅም እዩ ዝብሎ ጥራይ እዩ ዘምፅእ ንሰብ ርእሱ ዝጎድእ እዩ ከምዚ እዩ ዝገብር ዝብሎ ዝኾነ ነገር ኣየምፅእን እየ ታሪክ ትምህርቲ ከምኡ እንዳበልኩ ክቅፅል እየ ደገፍ ኣይፈለየኒ ሕጂ ግና ኣብዚ ክገድፈኩም እየ እምበኣር ብፅባሕ ብካልእ ክሳብ ንራኸብ ሰናዩ